Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant. 14 februari, Hartjesdag, Valentijnsdag. Ik heb al zoveel jaren rozen gekocht voor mijn vrouw, maar ik ga nu het slimmer weer. Ik ga me geen Struikse rode rozen kopen. Nou, ik ben aangeland bij de Erven Rozen. Och, mevrouw, hier zult met mij geen gedaan heb hier op Valentijnsdag. Ik zoek het rozen van mijn vrouw. Helaas, ze bloeien je nog niet. Ik zie het, maar eigenlijk ging mijn gedachte hier zo naar een rozenstrook. Maar is er ook gedaan als wat ik noem met Valentijnsdag? Ik wil geen bijzonders doen. Kom maar eens met kijken. Ho, we komen de buurt zenig, hè? Ja. Vind je van een groen hart voor uw vrouw? Jongens, jongens, wat mooi zeg. Ja. Maar dat groeit toch niet van alleen zo, hè? Nee, nee, dit is een leiboom. Ja. Dat kunnen niet vormen maken. En dat als een leiboom. Dat blijft dus altijd in die vorm zitten. Oh, dus ik koop nu dat boomje en dan ben ik eigenlijk mijn verdere leven ermee klaar. Het vorig jaar met Valentijnsdag zeg ik, ja, hier is er weer. Dat wel, als je er een bij houdt, hè. Ja, ja. Moeten we hem altijd snoeien. Dus, ik hoef hem alleen te snoeien. Ja, ik hoef hem alleen maar ieder jaar 1 of 2 keer per jaar hoef je er een beetje te snoeien. En dan blijft dat prachtig. En dat werd niet hoger? Dat wordt niet hoger, nee. Ik wil net zeggen, want dan heb je toch een hoogletter nu. Dat is wel interessant. Ik denk dat ik van de roze afstap en ik stap over naar Valentijnsdag in het groen. Prima. Waar lopen we nu weer? Dan gaan we even de loods in, hè? En dan zal je zien dat ze hier nu het voorbereiden zijn voor het buimen, zo meteen de groenje en gewoon. Oh, is er nog voorbereiding voor nodig dan? Ja. Ik dacht die buim van alleen groeien, die zit ze de groen, dan is het klaar. Nee, buimen die moeten eerst voorbereid worden voordat ze hier geboord worden in de kwikkerie. En kunnen gewoon groeien tot een volwaardige boom. Ja. Dus, en wat zit je hier precies aan doen? Alles nog iets meer, hè? Ja, maar dat is vlotter gezag als gedaan, neem ik aan. Wie gaat dat in zijn werk en waarom doen ze dat eigenlijk, dat trucsnoeien? Dat is bevorderend voor de boom. Die wordt in het veld uitgepaard. En dan groeit hij beter aan. En dan wordt het een schone boom. Hè. Ja, dat laten we daar vanuit gewoon, hè, want dan verduistert het dan. Dat is te hopen, hè. Ik dacht al dat ze hem zo in de grond kon zitten dat er van alleen groeide, maar dat is niet zo. Nee. Nee, en zo'n hertje moest er dan ook een paard maken weer. Ja, dan moeten we wel een paardje maken. Oh, is dat moeilijk zeg? Wat voor boom is dat eigenlijk? Dit tonnen zijn de Carpinus betulus. En die werden eigenlijk ook heel veel toegepast als leiboom. Wat je net boeten ook had gezien en die hartvorm dat we kunnen maken. Die komen heel vroeg in blaad, die blijven ook heel lang in blaad zitten. Je krijgt kleine blaadjes, maar krijgen ontzettend veel blaadjes. Dus je kunt ze ook heel makkelijk in vorm scheren met de heggescher. Ik dacht al dat is een boom, als de kleuter volgt, dat er dan niet meer groeit. Maar, Nee. Die waren nu met blote wortel werden die zo meteen omgepoot in de kwikkerie. Waarom snoeien ze nu ook? Dat ze de takken wat slecht zijn, snoeien ze eruit, dat het een mooie boom gaat worden. En die bomen staan eerst een aantal jaren in de kwikkerie. Om de zoveel tijd werden die ook weer ondersneden en verplant. En dan zijn die pas volwassen genoeg voor ons om te gebruiken voor leiboom, laanboom of wat dan ook van te maken. Als ik dan stel ik zeg nou ik wil een boom hebben van 2 meter zeg maar. Kun je die dan ook gewoon bestellen zodat je ze op 2 meter krijgt? Ja, we maken alles op maat. Dus als je zegt van ik wil hem pas op 2 meter laten beginnen met een leivorm, maak je weer op 2 meter weg een leivorm erin, precies op maat, zoals je dat wilt. Loop maar even met me met. Dan gaan we eens heel even kijken. Ja. Waarom nemen ze het eigenlijk in een leiboom? Een leiboom is bedoeld eigenlijk ter afscheiding. Tussen de buren bijvoorbeeld, of voor inzichten verminderen. En het, het is eigenlijk een soort haag op puut, hoe wil je dat zeggen. Dus die haag die moet wat hoger zijn dan een gemiddelde haag is. Om niet door te kunnen kijken. En dus aan de onderkant hoef je die zelf niet meer te snoeien dan? Of wie werkt dat? Die bomen die werden gewoon opgesnoeid op bepaalde wechten. Als je hier bijvoorbeeld ziet, het zijn ook beukenbomen deze. En die werden opgesnoeid. En vanuit die wechten, ongeveer 2 meter, 2,10 meter, wordt een leivorm in gemaakt. En op wensen van de klant.
Ja, die hebben we op 2 meter tegen gepakt, maar je kan ook zeggen 1,50. Als je zegt, sommige bomen, zoals Ja. beukenbomen, zijn geschikt om eerdere gewenste gewichten te beginnen. Dus als je zegt 1,50 meter, kunnen we weer op 1,50 meter ook een lijvorm erin maken. Doorgaans is het altijd 2 meter, zo gaat. Oh, dat is wel mooi zeg. En, Ja. en het heeft nog een voordeel. Ik hoef maar even te knippen zomers en ik hoef niet met de bus veraf klaar te staan als ik in de tuin gewoon zo'n normale buif gemaakt. Ja, dat is wel een prachtig idee. Ja. Wie doet er een? Was ze die boom planten? Leibomen werden gemiddeld ongeveer minimaal 2 meter van boom tot boom gepoot. Minimaal. Minimaal Ja, dus. minimaal. Ja. Wanneer zal ik die kinderen poten? Is er een bepaald seizoen aan gebonden of zo? Beste pootperiode voor buim moet de volle groen is tussen december en april. Dan zijn de buimen rust. En dan sapstroom is niet aan de gang. En dan kunnen we die buim uitdoen en dan kunnen die weer gepoot worden. En rond april begint de hele sapstroom weer. En dan kunnen die buimen zich wennen aan die grond hoe ze in staan. Ja. Maar stel nu dat ik eigenlijk mijn huis pas net buiten de planning vulde en dat ik dan net nog april die hek wil gaan zitten. Kan dat dan ook? Ja, dat kent ook. We kweken natuurlijk ook leiboom in pot. Die kunnen dus het hele jaar rond die gepoot worden. Het voordeel daarvan is dat die geworteld zijn al. Dus wanneer die uit de pot gehaald werden en bij je in de tuin werden gepoot, gewoon die boom gewoon verder met groeien. Die hebben geen stilstand. Oké, Ja, dus, duidelijk. Ja, zo is het maar. Dan kom ik even voor het roze kijken voor de vrouw voor Valentijnsdag en dan heb ik dadelijk een heel nieuw shotting staan. Dat is toch niet te geloven. Hè? Ik zou maar zeggen aanpoten dan hè. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.